En ik vind het ook terecht dat wij als instellingen samen, en ik vind ook als Jeugdhulp Friesland, dat we dat moeten doen, dat we daarvoor ons excuus moeten aanbieden. Niet in algemene zin, maar alle individuen in Nederland en eventueel in Friesland die dat treft. Zowel bureau jeugdzorg als jeugdhulp in Friesland zijn er van de mooie kok te wijzen door het rapport Samson. Al binnen er in Friesland ontnota geen gevallen bekend van verkrachting en ernstig seksueel misbruik. Dat kan likwijls nog komen, want opsporing is dreig. Omdat degenen die het doen niet gevonden willen worden. En degene die het overkomt, en helaas staat er in het rapport dat het overgrote deel ook de licht verstandelijk gehandicapten, de beperkte groep zijn, die zich daardoor ook moeilijk kunnen uiten. Je hebt ook te maken met een machtsverhouding, dus dat kan zijn dat kinderen natuurlijk bang worden gemaakt. Jeugdhulp begeleidt 2000 ben rond 18 jaar die het op een woorden wie ze extra zwaar en onderdag nedergaan. Gewoon ben krijgen plak bij pleegouders of in opvanglocaties. Net als de incidentenregistratie van de laatste zongen hier hebben zo'n medewerkers een waskoging gekregen en binnen de treien ontslaan. Een medewerkster die een relatie aanprobeerde te knopen met een jongere. Zij was verliefd op een van de jongeren en bij herhaling is ze daarop aangesproken dat ze afstand moest nemen. Dat vond ze heel moeilijk. Ze heeft afspraken gemaakt, ook buiten het werk om. En op een gegeven moment was dat een reden om de arbeidsrelatie te beëindigen. Meer dan de helft van de gevallen van seksueel misbruik vindt plak tussen jongeren zelf, zou het duidelijk worden. In het jerdere internaat Mooi Gaasterland in Ries, dat intussen dicht is, ging het een periode mis. Er werd aan de kinderen geplukt, er werd aan de kinderen gezeten, de kinderen werden fysiek benaderd. En dat was bijvoorbeeld een reden om deze jongeren over te plaatsen naar een kleinere setting. Waarbij ook de seksuele ontwikkeling van de kinderen bespreekbaar werd gemaakt en het ook kon normaliseren. Maar Mooi Gaasterland was toen niet de juiste plek.